Wil je vanavond nog een hertje zien? Dan hoef je alleen maar met ons mee te gaan. Kan even duren voordat we zijn. Daar is het, blijf niet staan. Zo te zien houdt Vlekje net zoveel van rekenen als jij, Jody. Kijk maar eens hoe ze erbij ligt. Ik slaap nooit zo rustig. Hé, word wakker. Je wilt toch zeker niet uitgelachen worden? Ah, ze maakt geluiden als een baby. Ja, daar zou jij nog een heleboel van kunnen leren, niet waar, Francine? Het is wel heel erg jammer dat als jij dat hertje opvoedt, dat ze dan ook net zo vervelend wordt. Ik vind wel dat je wat aardiger mag doen tegen onze gast. Oh, ik dacht dat de klantkoning was. Jij bent onze snoepkoning. Ik word er niet dik van. Doe nou eens een beetje rustig, anders wordt Vlekje zenuwachtig. Oh, kom maar even bij me zitten. Het wordt hoog tijd dat we een frisse neus gaan halen. Hebben we geen huiswerk? Ik wou de les nog even door laten gaan, maar dan buiten. Oh, ja! Ik ben vanmorgen heel vroeg opgestaan en heb voor ons een grote picknickmand gemaakt. Die is wel heel snel moezig. Ja, slanke benen heeft ook zijn nadelen. Waarom ben je toch de hele tijd zo stilletjes? Zomaar. Meestal weet je van alles te vertellen. Is er soms iets met je? Nee, er is niks aan de hand. Waar zijn de jongens nou, juffrouw Saskia? Die willen ons aan het schrikken maken. En wat is daar dan zo leuk aan? Ja, dat heb ik ook nooit kunnen begrijpen. Schiet nou een beetje op. Je had gelijk, Jody. Huh? Ik voel me vandaag al de hele dag niet zo op mijn gemak. Omdat ik denk dat er iets mis is met juffrouw Saskia. Maak je niet zo druk. Ik denk dat het door Francine komt. Ik vind het al zo vreemd dat ze Francine in de klas heeft uitgenodigd. Ach, het is al gek dat ze waar dan ook wordt uitgenodigd. En Vlekje ook nog. Aan een dame stoort niemand zich, maar wel aan een gigot zoals Francine. Juffrouw Saskia heeft ons nog nooit eerder dieren mee de klas in laten nemen. En eerlijk gezegd vind ik het ook helemaal niks voor haar. Ja. Alles op één dag. Ik vraag me af... Nou? Ik vraag me af of ze van plan is om bij ons weg te gaan. Denk je? Hé, waar ga je heen? Ik ga juffrouw Saskia vragen of dat waar is. Maar als ze echt van plan is om geen les meer te geven, wil ik het liever niet horen. Nou, ik wil het liever weten dan dat ik me voor niets zorgen aan het maken ben. Zo is het toch? Ja, je hebt gelijk. Vooruit! Oh, mooi hè? Zo glad als een spiegel. Doe
wel voorzichtig. Maar waarom dan? Er zitten ergens twee wolven en een hertje verstopt. Oh, ik snap het. Jullie kunnen me lekker toch niet bang maken. Ik heb jullie al lang gezien. Pas maar op, straks maak je de krokodillen nog wakker. Kunnen die me horen dan onder water? Het was maar een grapje. Ik vraag me af waar de jongens nou zijn gebleven. Aha! Oh. Oh. Ja. Had ik nou maar niet ontbeten. Gelukkig wel. Ja, dan blijft er tenminste meer voor ons over. Alsjeblieft, Joep. Hier. Bedankt. Lekker. Oh, heb je ook honger? Ja, je ziet er jong voor. Mag ik het ook eens proberen? Hier. Oh. Het bijt toch niet, hè? Natuurlijk niet. Doe dan, het is niet eng. Mm. Oh, nou hoor! Oh, flauwert! Ik zal jou eens bijten! Je ziet dat je zo'n honger had. Heb je er een sausje bij? Sorry. Die heel zuur. Melk? Nee, dan worden die bonen helemaal zo papperig. Ja, dat is zo. Die buk, die kan eten als een paard. Tja, hij werkt als een paard, dus dan mag hij ook zo eten. En het is misschien wel de laatste dag dat hij bij ons is. Mm, is hij ziek dan? Nee, maar als Saskia echt weggaat, moet Jody het werk van hem overnemen. Vivian? Oh. Ja? Ik heb ontzettend lekker gegeten. Ik heb ook mijn best gedaan. Dankjewel, Vivian. Maar ik zou morgen toch wat minder pezen op mijn bord willen hebben als dat kan. Nee, dat lijkt nergens op. En één, en één, en één, twee, drie. Ja, zo loop je in de maat. En als je op mijn tenen danst, geef ik er een draai aan. Drie, twee, één. En nu door de knieën? Ja, prima. Oh, Jodie, we moeten natuurlijk niet allebei tegelijk een draai naar de linkerkant maken. Ik wist niet dat je hierbij verkeersregels moest kennen. Dat valt ook wel mee, maar het wordt hoog tijd dat we weer eens een keertje teruggaan. Zo, in de rij. Eén, twee, drie, vier. Huh? Dat was een vlekje. Jongens? Ik heb jullie iets belangrijks te zeggen. Ik voel me echt heel erg schuldig, maar dit is voorlopig de laatste schooldag geweest. Dat dacht ik al. Maar waarom dan? Morgen ga ik terug naar de stad. Maar u bent er net. Ja, het is ook een beetje moeilijk om uit te leggen. Maar ik wil hoe dan ook van deze laatste dag een gezellig uitje maken. Wat sta jij hier nou te huilen? Je bent hier maar één dag geweest. Ja, daarom juist. Is er misschien iets dat we er tegen kunnen doen? Ik kom toch weer terug bij jullie. Ja, dan is het dus wel mooi te laat. Hoezo? Wil je me dat eens uitleggen? Ja, hoe moet dat nou als ik 101 appels wil kopen? Ik kan maar tot 100 tellen. Dat is vast het probleem niet. Denk maar niet dat ik dan mijn druiven ga nemen.
Ik zal jullie allemaal zo missen dat ik gewoon niet lang weg kan blijven. En ik zal ook snel terug moeten komen omdat ik anders jullie lessen mis. Want ik ben er een beetje bang voor dat ik geen tijd zal hebben om daar mijn huiswerk te maken. Wat hebt u dan geleerd? Het is veel meer dan jullie denken, want ik zou er wel een week voor nodig hebben om het allemaal te vertellen. Ome Jacoba krijgt het zeker wel te horen. Wel nee, ik ben niet van plan om naar mijn moeder te gaan. Waarheen dan? Ik wil weer studeren. Zo ver weg? Nee, er zit voor mij niks anders op. Hé. Hé joh, het zijn geen zwemspullen. Het lijkt me het beste dat ik maar meteen naar huis ga. Met Jody. We hebben nu geen school meer, dus ik moet mijn moeder helpen, want Buck zal ook wel vertrekken. Kom maar gelijk mee. Goeiedag, juffrouw Saskia. Jody. Je komt toch zeker nog wel om juffrouw Saskia uit te zwaaien? Nee hoor, ik denk er niet over. Daar krijg je spijt van. Ik heb wel wat anders aan mijn hoofd. Oh, wat ben je toch een... Laat hem nou maar doen wat hij denkt dat het beste is. Ik kan het wel begrijpen. Als jij maar niet van plan bent om er ook nog eens van door te gaan. Nee, dat zal jij nooit doen. Hou je mond. Nu al terug. Zijn jullie soms de klas uitgestuurd? U wist het al, hè? Daarom mocht ik Vlekje vandaag ook mee naar school nemen. Min of meer. Het is gewoon niet eerlijk. De hele dag met z'n allen plezier hebben. Om dan te horen dat het de laatste keer was. Het leek haar het beste zo. Dan heeft ze het mis. Oh, Jody. Kom je ook helpen? Wist je al dat juffrouw Saskia weggaat? Nou? Ach ja. Dat hadden we toch al lang voorspeld. Hey, daar wist ik niks van. Ja, stadsmensen zijn nou helemaal zo, joh. Saskia heeft het juist nog lang uitgehouden, vind ik. En ach ja, als ze weg is, dan doe ik toch gewoon de vuile was. Nee, hoef ik tenminste niet zoveel hout meer te hakken voor jullie papier. Hè? En dat komt mooi uit. Huh? Hey! Buck, heb ik er soms te weinig zout op gedaan? Oh, ik denk dat ik vanmiddag een klein beetje te veel gegeten heb. Ik ga de schuur maar eens een kwastje geven, want dat heeft hij wel nodig. Goed voor mijn spijsvertering trouwens ook. Niet te geloven. Hij heeft niet eens de helft opgegeten. Kun jij me zeggen hoe het komt dat ik Buck nog niet heb horen snurken? Dan heeft iemand hem een knijper gegeven. Of heb je jeukpoeder in zijn bed gedaan? Nou, bij Buck zou prikkeldraad hem nog niet eens in zijn slaap kunnen houden. Ik ben bang dat het me nu niet eens lukt om weg te dromen. Dat verbaast me niks. Ik kan er ook niet van slapen. Ik was net op weg naar bed. Dat was geen starthouding, wel? Ik hoef morgen toch niet vroeg op school te zijn. Ga je juffrouw Saskia niet uitzwaaien? Kunnen we niet proberen om toch nog eens een keer met haar te praten, zodat ze hier blijft? En hoe zit het nou met Buck? Gaat hij ook weg? Het lijkt er wel op, Jody. Het is allemaal haar schuld. Nee, jongen. Dat zie je toch helemaal verkeerd. Maar zo lijkt het wel. Toch is het niet moeilijk om haar te begrijpen.
Zo is dat. Ze wil meer lezen, zodat ze jullie straks beter les kan geven. Ja, maar waarom heeft ze dan niet ons meteen aan het begin verteld dat ze weer weg zou gaan? Ik denk omdat ze toen nog niet wist of ze het wel zou doen. En dat ze nu heeft bedacht dat het zo toch beter is. Zeker omdat wij niet snel genoeg kunnen vermenigvuldigen. Hé, Vlekje. Word maar nooit een lerares. Want die heb ik eigenlijk nooit zo goed kunnen begrijpen. Goedemorgen. Goedemorgen. Waarom ben je al zo vroeg op? Waar is Buck? Hij was al weg voordat ik uit bed was. Huh? En hij heeft niet eens een ontbijt genomen. Oh, hé, kijk eens. Dit zijn zijn spullen. Waar ga je heen? Ik ga hem zoeken. Buck! Jij luistert ook naar elke naam, hè? Zit je neus soms weer verstopt? Pas op, Jodie. Veranderen! Waarom ben je hier al zo vroeg? Ik kon de slaap niet vatten gisteren. Ik denk dat het komt omdat ik gisteravond niet genoeg gegeten heb. Mm. En vertel eens, wat kom jij hier doen, Jodie? Ik dacht dat je naar huis was gegaan. Waarom zou ik dat nou uitgerekend doen? Omdat de juf weg is. Dat klopt. Maar leg me nou eens uit wat dat nou met mij te maken zou kunnen hebben. Maak jij je nou maar niet zo druk, jongen. Ik ga heus niet weg totdat ik zeker weet dat je vader weer uit bed kan. Heb je dat begrepen, Jodie? Zeker weten. En ik zal mijn moeder helpen zoveel als ik kan. Reken dat maar. Dat is afgesproken, jongen. Ik ga een eitje eten. Toch jammer dat jullie nou niet meer leren rekenen. Ik heb het gevoel dat alles wat we geleerd hebben voor niets was. Je weet best dat dat nooit waar is. Ja. Ja, joh, een mens kan nou eenmaal niet alles hebben in zijn leven. Als je deze melk op hebt, maken we een boswandeling. Jodie! Huh? Juffrouw Saskia.
Ik heb al gezegd dat ik geen afscheid neem. Te laat. Ze is al weg. Ze vroeg me nog speciaal of ik aan jou de groeten wilde doen. Echt waar? Mm. En ze zei ook nog dat ik je meteen moest gaan halen om naar school te gaan. Daar heb ik helemaal niks meer te zoeken. Ja, kom nou maar mee. Hey, moeten we echt zo'n haast hebben? Het is toch wel waar, hè, dat de trein al weg is? Ja, maar ik moest je van haar iets laten zien. Waarom heb je het dan niet meegenomen? Nou, ik kon het niet in mijn eentje tillen. Kijk daar. Ik heb huiswerk voor jullie. Zorg dat het binnen een maand af is. Help elkaar niet. Afkijken kan niet, want jullie hebben verschillende opdrachten. Saskia. Huiswerk? Oh, maar nou weet ik bijna zeker dat dit betekent dat juffrouw Saskia binnen een maand weer bij ons terug is. Ik hoop het. Ik vroeg me af of Joep gelijk had. Het zou natuurlijk wel vreemd zijn als we het over een maand af hebben en ze komt helemaal niet terug. Ik denk dat ik het dan toch wel erg zou missen. Eigenlijk mis ik het nu al. Zeker als ik kijk naar al die dingen die ze in mijn schrift heeft geschreven en al die leuke tekeningen erbij. Ik heb er nou toch wel spijt van dat ik geen gedag ben gaan zeggen. En als ze nou niet terugkomt, heb ik niet eens de kans om het goed te maken. Joep en ik hoefden helemaal niet na te blijven, maar toch bleven we zitten. Staren naar dat zwarte bord en allebei bang om iets te zeggen. Ik denk dat we hetzelfde dachten, maar als één van ons iets gezegd had, zouden we samen zijn gaan huilen. Door mijn tranen zag ik de deuropening en ik hoopte dat juffrouw Saskia er opeens zou staan om te zeggen dat we naar huis mochten.